Ja. Ja, juist de commandant. Jo shirtwerk. Even bij de auto met van de groep van. Wacht even, ik zal eerst even volgooien. Ja. Daar begin we al dit, hè? Nou. Hey. Proost, hè? Proost. Van die canvasslang heb ik nou, die... Maar Kees, Ja? waarom is dit feestje, jongens? Nou, ik heb afscheid genomen van de brandweer, juist. Ja, al eerder, maar juist er even officiële datum met je maat, dat ik duwt in je maat, dat het gebeurt weer. Och, heel, wat hebben we daar? Dan ben je gek. Ja. Deze man, die is gek en bezeten van de brandweer. Ja, en je moet even opletten, hoor. Want Ja, ik moet even opletten, ja. Ja. Heerlijk, heerlijk. Jongen, jongen, jongen. Nou, ik word hier. Ik dacht, feestjes gaat voorbij, maar ja. Nee, 24 hier, ja. Geniet je eerst maar even van, Ja, het is zo even Ja, het is zo even hoor, ja. Ja, jongen, jongen, mooie auto hier. Ja. Nou, het nou terug. Hé, wat hebben we daar achter, jongen? Ja. Maar dit ligt erop, of net? Ja, dat maakt het mooi, ja. Ja, zeker, ja. Ja. Dat vind je van alles uit. Ja. Dat had ik helemaal anders verwacht. Dit is wel een verrassing wordt alweer. Ja. Nee, ja, 24 hier, geef me dan lul je het wel. Nou, ik ben 21 hier toen ik erbij kwam. En ik moest bij de brandweer, omdat ik de kostwinner, voor de militaire dienst moest ik bij de BB of bij de brandweer. Ik voor de brandweer kozen. Dus ik ben eigenlijk de eerste verplicht vrijwilliger die erbij zit. Dus ja, dan komen ze boord op. Maar ja. Nou. Dat is goed, hè? Na 35 jaar ga je pak in de willig hangen. Juist, ja. Ja. En om je oude troep compleet te maken, ja, hebben we wat leuks op de kop getikt. Wat we nu gaan doen is dat je dat ding gaat uitpakken. Oh. En dan gaan we défilé door Eilst. Oh. Wat zou je? Oh ja, hey, oh niks meer, dat kan echt met dit. Oh, dit is een reserveziel, dat wordt maar net. Oh, wat verdikken, ja, de hele behang kapot. Kees Siesling. Is dat nou uiteindelijk ik missen? Nou, dat missen, dat valt wel mooi. Dat, nee, 24 hier, dan is het mooi geweest. Nou, dan geef me dan loopt het wel. En ik heb, nou ja, ik heb zo'n materiaal genomen, ik momhop hier kennen, heb ik dat dingen erbij gekregen, dus ja. Nee, de beste, ik bedoel bij de ploeg, want ik wil in de feestcommissie komen voor hier, dus, en dan mocht ik er net uit, dus ik moet je nog heen. Ze hebben wel een fantastische husky hier voor die. Ja, dit is echt geweldig wat ze hier regelen. Dat ik net verwachten. Nee, echt geweldig, ja. Ja, dan 24 hier. Ja.